Dames en heren, van harte welkom bij dit webinar van Remea. Heel fijn dat u er bent, fijn dat u met ons mee wil kijken. En we gaan het komende uur u bijpraten over de wereld van de hybride warmtepomp. En een hybride warmtepomp, ja, wat is dat dan precies? Nou, dat is een warmtepomp die uw woning warm houdt op de momenten dat het kan. En op de momenten dat het buiten wat kouder is, dan springt de cv-ketel automatisch bij om de woning op dat moment warm te houden. Bovendien zorgt de cv-ketel dus ook voor warm water. En daarmee is comfort gegarandeerd. Dus altijd voldoende warmte in huis, maar ook altijd voldoende warm water in huis. Nou, waar gaan we het dan over hebben vanmiddag? Ten eerste neem ik u even mee in de vraag waarom is een hybride dan een hele mooie oplossing? En daarna gaat mijn collega Dick van Dijk u meenemen in de werking van de hybride warmtepomp. De randvoorwaarden om een hybride warmtepomp te installeren. Maar ook de aandachtspunten die nodig zijn bij de installatie, maar ook bij het advies van een hybride warmtepomp. Nou, heel even dan, die hybride warmtepomp, waarom zou je dat dan doen en bij welke woningen zou je dat moeten doen, heel kort samengevat. Nou, de doelstelling die we hebben in Nederland is om in 2050 de woningvoorraad energie neutraal te hebben. En één ding moeten we ons goed realiseren, dat 85% van de woningen die we dus in 2050 energie neutraal willen hebben, die woningen bestaan nu al, die zijn nu al gebouwd. Met andere woorden, we moeten wel aan de slag, want die woningen zijn zeker nog niet energie neutraal. En dan is de vraag, ja, maar wat kunnen we doen om die woningen aan te gaan pakken? Aan de ene kant kun je zeggen, nou, we gaan die woning helemaal verbouwen en we gaan hem mega goed isoleren. Maar we kunnen ook kijken wat we aan de kant van de installatietechniek kunnen doen. En als we ons nu focussen op die bestaande woningvoorraad, dan zijn we eigenlijk voorbereid voor de toekomst. Nou, dit webinar dat gaat erover welke rol pakt nu die hybride warmtepomp in die verduurzaming van de bestaande woningbouw. Even kijkend, van waarom willen we dit dan? Wat is nou de bedoeling? Nou, de doelstelling van de hybride warmtepomp is om het gasgebruik te verminderen. Voor u ziet u een plaatje, een grafiekje van het gasgebruik in Nederland. En wat u voor u ziet is een gele lijn die weergeeft wat het gasgebruik gemiddeld is geweest van gemiddelde Nederlandse huishoudens. En dan ziet u helemaal links in de grafiek dat in 1990 een gemiddelde Nederlandse woning ongeveer 1800 kuub gas per jaar verstookte. U ziet die lijn langzaam teruglopen met een aantal pieken en dalen. En dat heeft te maken met strengere of minder strengere winters. En u ziet dan dat nu in 2020 ongeveer 1100 kuub gas per woning gebruikt wordt. Nou, hoe komt dat dan, die daling? Nou, dat komt door een aantal aspecten. Ten eerste zijn de cv-ketels van een veel hogere kwaliteit als vroeger. Het rendement van een huidige cv-ketel is veel hoger dan een cv-ketel uit 1990. En dat zorgt er dus voor dat er minder gas gebruikt wordt. Aan de andere kant zijn ook woningen beter geïsoleerd als in 1990, gemiddeld genomen dan. De laatste moderne woningen hebben een betere isolatiegraad dan oudere woningen. Dat heeft ook een positief effect op het gasgebruik. Maar niet te onderschatten zijn ook de veel zachtere winters die hier een rol spelen. De winters zijn tegenwoordig minder koud dan vroeger. En dat heeft ook een daling van het gasgebruik ten gevolge. Nou zie je die gele gestippelde lijn en die geeft eigenlijk de trend aan als we niets zouden doen. Als we alles op zijn beloop zouden laten, dan is mijn verwachting dat het gasgebruik nog een klein beetje daalt. Er worden nog steeds betere HR-ketels verkocht. De winters zullen ook misschien wat zachter gaan worden in de toekomst. Dus die daling die durf ik wel te voorspellen dat die als we niks zouden doen naar ongeveer 1000 kuub per jaar per woning zou gaan dalen. Maar wat nu als we die hybride warmtepomp gaan inzetten? Nou, inmiddels weten we hebben geleerd dat als je van een gasgestookt systeem een hybride systeem maakt, dat het gasgebruik gemiddeld genomen ongeveer halveert. De helft die overblijft heb je dus nodig voor de hele koude dagen en voor je sanitair warm water. Nou, stel nu als we in de komende 20 jaar alle overgebleven gassystemen ombouwen naar hybride systemen, dan is mijn voorspelling dat we ongeveer uitkomen op een gasgebruik van 400 à 450 kuub gemiddeld per woning in 2050. Nou heeft dat een heel bijzonder effect. We praten heel veel tegenwoordig over de implementatie van waterstof, maar ook over de implementatie van biogas, beide CO2-neutrale gassen. Als we het huidige aardgasgebruik zouden willen ombouwen naar biogas en naar waterstof, ja, dan is dat eigenlijk een onmogelijke opgave. De hoeveelheid aardgas is daarvoor veel te groot. Maar zouden we een vooruitblik hebben naar 2050 en kijken wat er dan nodig is aan gas om dat te gaan verduurzamen, ja, dan biedt het heel veel perspectief voor die toekomst. In 2050, zoals gezegd, hebben we orde grootte die 400 à 450 kuub per woning nodig. En dat biedt heel veel perspectief voor de ontwikkeling van biogas en van waterstofgas. Met andere woorden, we zijn in staat om op deze manier de woningvoorraad
op een duurzame manier te verwarmen in de verre toekomst. En dat zonder hele ingrijpende verbouwingen van de woning. En dat heeft tot gevolg dat het hybride warmtepompsysteem niet zozeer een tussenoplossing is of een eerste stap richting all-electric oplossing, maar dat het deel uitmaakt van de eindoplossing. Wij als Remea zeggen er zijn meerdere wegen die naar duurzaamheid leiden. Een van de wegen is een warmtepomp, een andere weg is de inzet van een duurzaam gas. En met hybride warmtepompen laten we deze twee technologieën bij elkaar komen, zodat we op een relatief eenvoudige manier, zonder grote verbouwingen, een hele mooie bijdrage kunnen leveren aan die duurzame toekomst van Nederland. Wat zijn dan de voordelen van de hybride systemen? Nou, ten eerste, wat ik al zei, het is een hele haalbare, maar ook een hele eenvoudige oplossing. Maar ook een hele betaalbare oplossing. En dat resulteert erin dat je een vrij korte terugverdientijd gaat realiseren. Dan moet je echt denken aan een terugverdientijd van bijvoorbeeld 6, 7 of 8 jaar, afhankelijk van de situatie waar je zit. Overigens kun je op de website van Remea dat precies laten uitrekenen wat in jouw specifieke situatie de terugverdientijd van een hybride warmtepomp zal zijn. Daarmee is die hybride warmtepomp een hele realistische oplossing en ook een hele toekomstgerichte oplossing. Wat ik net al schetste, niet zozeer een tussenoplossing of een eerste stap in de richting van, maar echt een onderdeel van een duurzame toekomst en daarmee helemaal klaar voor de toekomst. We gaan vandaag hebben over de hybride warmtepomp, waar je rekening moet houden bij hoe het te installeren, bij de werking van de hybride warmtepomp, naar de warmtepompen die wij als Remea u kunnen bieden, maar ook naar het advies wat u aan uw eindgebruiker zou kunnen geven als het gaat om de installatie van deze hybride warmtepomp. Nou, dat ga ik niet zelf doen. Ik geef het woord graag aan mijn collega Dick van Dijk. Die zal u meenemen in deze wereld. U heeft de mogelijkheid om via de chatfunctie van dit webinar vragen te stellen. Maakt u er alsjeblieft gebruik van. Er zitten een aantal specialisten klaar om deze vragen ogenblikkelijk te beantwoorden. Ik geef het woord aan mijn collega Dick en ik wens u heel veel plezier bij dit webinar. Roderick, dankjewel voor deze prachtige mooie inleiding. Ik ga je verder meenemen in het gebied van de hybride warmtepomp. En de eerste vraag die voorkomt is eigenlijk voor welke woning is een hybride warmtepomp eigenlijk geschikt? Dat zouden we ook kunnen delen eigenlijk in drie blokjes. We kennen natuurlijk de nieuwbouwwoningen, laten we zeggen van 2010 tot nu toe. Ja, dat zijn eigenlijk woningen die zijn heel goed geïsoleerd. Dat betekent dat is all electric. Als we kijken naar 2010... Ja, dat zijn woningen die natuurlijk ook al redelijk goed geïsoleerd zijn. Een deel daarvan zeker geschikt voor all-electric. Maar ook een heel groot gedeelte komt al voor de hybride in aanmerking. En als we dan gaan kijken naar het jaar 2000 met wat daaronder ligt. Dat is ongeveer 85% van de markt op dit moment zelfs. Ja, dat zijn natuurlijk per uitstek natuurlijk de geschikte woningen voor de hybride warmtepomp. Dus we hebben een enorm groot potentieel wat we daar kunnen gaan doen. Een hybride warmtepomp past altijd. Nou ja, tenzij. Er zijn 5 uitzonderingen dat het niet zou kunnen. En de eerste, je ziet hem daar al staan, de woning is veel te klein. Ik heb geïnstalleerd als je in een van de, laten we zeggen, een pipowagen, heel kleintje. En je hebt een 4 kilowatt pomp. Die 4 kilowatt, ja, die is gewoon veel te groot voor dat woningje. Ja, dan houdt het op, dan moet je andere mogelijkheden gaan zoeken. Het kan wezen dat de woning veel te groot is. Als de woning echt te groot is, en dat plaatje simuleert natuurlijk ook wel een beetje door een kasteel erin te zetten, daar hebben we ook mogelijkheden voor. Alleen dan kom je in de utiliteitswaterpompen terecht. Dus in de particuliere pompen dan nog even dit moment niet. De woning is zeer slecht geïsoleerd. Ja, als het echt omgeven een heel open huis is, zou ik haar zeggen, wees dan verstandig en ga in eerste instantie maar eens even kijken om toch wat aan je isolatie te gaan doen, alvorens dat je met de waterpomp bezig gaat. We hebben natuurlijk een binnendeel en we hebben een buitendeel. Is er voor beide, of een van beide in ieder geval, wel voldoende ruimte? En als bij een van beide het niet zou kunnen, ja, dan houdt het op. En dan hebben we er nog eentje over en er is eigenlijk dus te weinig budget. En ik heb hem bewust aan het einde gezet. En waarom heb ik hem aan het einde gezet? Omdat ik heel vaak hoor dat installateurs bij klanten aan de tafel komen te zitten en we gaan praten over een hybride warmtepomp. En dan hoor ik wel eens dat ze zeggen, ja, hebben we de hele avond daar gezeten, ruim 2 uur bij de klant aan tafel gezeten en puntje bij paaltje komt, tja, is nog niks geworden. En als ik dan nog een vraag, maar waarom is het dan niks geworden? Dus ja, het is te duur. Eigenlijk wat de klant tegen u zegt, is nee, ik ga het niet doen. En we zijn natuurlijk techneuten. En als wij het woord nee horen, dan kunnen we daar wat lastig mee omgaan. Als je een echte commerciant zou zijn en je hoort daar nee, dan weet je daar best wel een draaier te rijden. Maar wij als techneuten, voor ons is dat best wel lastig.
En ik heb eigenlijk gezegd, eigenlijk zouden we een commerciële training moeten gaan volgen. Ik heb dat ook wel eens gevraagd, zouden jullie dat willen? En dan hoor je heel vaak daarvan gezegd, nee, dat ga ik niet doen. Want dan had ik ook wel bij wijze van spreken vertegenwoordiger of accountmanager kunnen worden. En dat wil ik niet. Nou, we hopen natuurlijk zo meteen na corona weer op betere tijden. En dan gaan we bij de mee natuurlijk zonder meer ook weer onze trainingen aanbieden. En een van de trainingen die we daaraan kunnen bieden, is klantgericht adviseren waterpompen. In 3/4 dag kunnen we u eigenlijk de foefjes leren hoe je met zo'n antwoord om moet gaan. En het uiteindelijk kunt ombuigen naar in plaats van een nee, naar een ja, ik ga het toch doen. Dus we kunnen u daar ook mee helpen. De route naar het optimale systeem. Oftewel, welke stappen gaan we nemen naar verduurzaming? Er komt een klant bij u en die zegt, meneer de instructeur, ik heb een ketel en die is ondertussen 12 tot 15 jaar oud. Eigenlijk zit ik aan te denken om hem maar te gaan vervangen. Is dat interessant om te doen? Ja, dat is geen enkel probleem. We praten over 2050 energie neutraal. Als we kijken 2020, 2050 zijn sowieso nog 2 ketellevens die ertussenin zitten. En ik heb even gevisualiseerd, er is boven in beeld, het gasverbruik van die woning op dit moment. En als je dan een nieuwe HR-ketel gaat plaatsen, dan zal die klant die zal gelukkig zijn. Die ziet op de eindafrekening van het energiebedrijf dat zijn gas inderdaad verminderd is. Het gasverbruik is verminderd en hij is tevreden. Maar toch na een jaar klopt die weer bij u aan. En dan zegt uiteindelijk de klant tegen de instructeur, ik vind wel een fijne ketel. Maar ik vind toch wel dat die nieuwe ketel heel lang nodig heeft om mijn kamer uiteindelijk op temperatuur te brengen. Is dat wel normaal? En heel eerlijk gezegd, nee, dat is natuurlijk niet normaal. Alleen de ketels tegenwoordig, die zijn heel intelligent. En die bekijken ook wat er aan de retourwatertemperatuur teruggaat naar de ketel toe. En schrik niet, maar ruim 90% van de cv-installaties in de particuliere sector, die is waterzijdig, is die niet voor elkaar. En eigenlijk wat je dus zou moeten doen, is de zaak waterzijdig gaan inregelen. Zorg ervoor dat dat kleine radiatortje van de badkamer, wat eigenlijk kort bij de ketel ook in de buurt zit, dat die minder water krijgt als die grote radiator die in de woonkamer zit. Maar wat je nu ziet gebeuren, is dat die temperatuur vanuit die badkamer heel snel terug gaat naar de ketel. De retourtemperatuur loopt op en de ketel die denkt, dat gaat goed, dus ik ga terugmoduleren. En dat is zeker niet de bedoeling. Hij moet zorgen dat die kamer uiteindelijk warm wordt. Ga waterzijdig inregelen. En u zult versteld van dat je eigenlijk tussen de factoren 4 en 6 meer energie kunt besparen als dat je het niet zou doen. Dus plaats een HR-ketel ook op een HR-installatie. Dat is hetgene wat je hier dus inderdaad maar kan doen. Alleen, ja, er zijn kosten aan vermoeid. Onder normaal gesproken omstandigheden kan de klant in 3 stookseizoenen maximaal die investering terugverdienen. En het mooiste is, als je dan 3 jaar verder bent en ze daar het voordeel van hebben kunnen genieten, dan kun je met die klant weer gaan praten en zeggen, joh, zouden we niet eigenlijk de volgende stappen eens kunnen gaan nemen? De mogelijkheid om een waterpomp aan het bestaande cv-systeem toe te voegen. En als je dat gaat doen, dan zie je eigenlijk dat we gas gaan overhevelen naar elektriciteit. Maar waarvoor gebruik je nu op dit moment dan nog gas? Heel simpel gezegd, het overgrote deel van het gas wordt nog eigenlijk opgenomen door het warm water. Want het is een combiketel. En een klein deel, ja, als de waterpomp het in de winter echt niet redden kan, dan zal die de ketel inderdaad nog wel gaan helpen ermee. Maar zou je dan dat warm waterverbruik, dat gasverbruik daarvoor, zou je dat dan nog wat kunnen verminderen? Ja, dat kan. Heel bekend systeem natuurlijk, stap 3, stap er een zonneboiler bij. De helft van je gasverbruik voor warm water kun je eigenlijk door de zonneboiler voor rekening laten nemen. En dan ben je eigenlijk van de, laten we zeggen, de aardgasrijke woning ondertussen aangekomen op de aardgasarme woning, of de gasarme woning, laat ik het zo zeggen. Alleen het elektraverbruik is natuurlijk wel omhoog gegaan. Kunnen we daar dan nog iets mee? Ja, optioneel is het natuurlijk altijd nog mogelijk om er natuurlijk een zonnepanelen bij te zetten. Misschien is het ondertussen al wel gebeurd. En dat hoeft niet na stap 3. Dat kan in alle tussenliggende stappen natuurlijk ook zonder meer al gebeurd zijn. Want alles wat je zelf opwekt, hoef je niet in te kopen. Buiten dat verhaal is er natuurlijk ook nog de zogenaamde trias energetica. Die ga ik niet helemaal met u doorlopen. Maar ik heb er wel eigenlijk 1 uitgepakt. En dat is gebruik de fossiele brandstoffen zo efficiënt mogelijk. We zien eigenlijk wat er daar ook in die 3S1 GDK wordt aangegeven. HRCV-ketels, nou, dat doen we al. Hybride systeem, daar gaan we natuurlijk volop gaan we ermee aan de gang. Laag temperatuur verwarming, zou mooi zijn, is niet direct een randvoorwaarde. Korte leidinglengtes, ook dat is natuurlijk al iets wat we jaren al kennen. Want hoe langer dat je doet, hoe meer verliezen dat er zijn. Alleen in die 3S1 GDK, daar missen nog eigenlijk naar mijn inziens altijd 2 dingen. Kijk niet alleen naar de opwekkingskant, maar ga eens naar de afnamekant kijken. En een van die dingen is, kijken we eens naar het waterverbruik, het warmwaterverbruik. Heel veel mensen die hebben een douche en dan een zogenaamde standaard douchekop, de klasse S.
En uiteindelijk kennen we nu tegenwoordig ook klasse Z. Nou, 9 tot 11,5 liter of 4 tot 7 liter. Dat scheelt een enorm stuk. En dat betekent eigenlijk als je minder water gaat verbruiken, dan heb je natuurlijk minder kosten. Als je minder warm water mag gebruiken, hoef je het ook niet warm te maken. En dat scheelt ook weer energiekosten. En de beleving voor de klant blijft uiteindelijk hetzelfde als de standaard douche die hij daarvoor al had. Dus douche klasse Z, denk er eens over na. Kleine investering voor de klant en dan zal er gelukkig mee zijn. En natuurlijk wat daarbij hoort, en we hebben het net al over gesproken, dat is natuurlijk ook waterzijdig inregelen. Maar de warmtepomp, het is geen cv-ketel. En ik heb even die twee naast elkaar gezet. Als we gaan kijken en we zien hoe een cv-ketel gekozen gaat worden, met alle respect, maar we kijken natuurlijk bijna altijd naar de badkamer. En zien we daar een bad in zitten in zo'n woning, dan wordt het direct eigenlijk gekozen voor een cv5 of misschien wel cv6. Gebruiken we het bad wel of niet, dat doet eigenlijk misschien niet eens direct de zaken. Feit is wel dat als je inderdaad een cv5 of 6 kiest, dat je gaat kijken naar de capaciteit voor de cv en die is meestal veel te groot. Soms wel een factor 2 tot 3 dat die te groot is. Als we kijken naar het temperatuurverschil, we werken natuurlijk met een delta T van 20K. Dat is de uitgangspositie, zullen we zo zien. Verder is zo dat we heel veel warm water hebben. Wat zijn wij in de afgelopen jaren verwend met de combiketels? Draai bij wijze van spreken de warm waterkraan open. Laat 3 dagen lang die warm waterkraan openstaan. Je hebt 3 dagen lang gewoon continu warm water. Oké, zijn nadeel erbij. De woning is ondertussen helemaal koud geworden. Maar we hebben wel heel veel warm water. En we zijn eraan gewend. En de eenvoudige montage. We hoeven er niet over na te denken. We hebben er heel vaak geïnstalleerd. Dus dat gaat lukken. Hoe zit dat dan bij een hybride waterpomp? Hoe wordt die gekozen? Die kiezen we voor verduurzaming. En als we kijken naar de capaciteit die we nodig hebben, dan gaan we hem niet veel te groot kiezen. Sterker nog, we kiezen ongeveer 30-60% capaciteit ten opzichte eigenlijk van het warmteverlies. En de delta T, ja, die kan ook aanmerkelijk anders zijn. Ik heb hier wel neergezet 10 tot 20k, maar zelfs op een gegeven moment bij een delta T van 5 komen we die zaak ook tegen. En hoe kleiner de delta T, hoe groter de volumestromen zijn. En hoe is het met tapwater? Ha, dat is mooi. Want dat blijft onveranderd, want het is de combiketel. En weet je wat het leuke is? Als je een hybride systeem hebt, dus een warmtepomp en een combiketel, dan heb je onbeperkt warm water. Dat hadden we bij die oude ook nog. Maar ik heb ook nog steeds dat de woning warm blijft. Want de hybride warmtepomp, oftewel de warmtepomp zelf, zorgt voor de verwarming van de woning. En de ketel, die doet het warm water. Dus 2 gescheiden systemen. Het moet wel eerlijk zijn dat de installatie, de montage ervan, natuurlijk wel iets uitgebreider is dan we bij de cv-ketels dat gewend waren. Wat voor hybride oplossingen heeft er mee dan? Nou, LHE's, die we straks in mei zullen gaan introduceren, die kennen we in 2 capaciteiten. We kennen een 4 kilowatt en we kennen een 6 kilowatt. En zoals ik zie dat je een heel groot gedeelte van de markt daar natuurlijk zonder meer mee kunt afdekken. Mocht het nou zijn, dan zeg je, ja, maar ik moet toch een grotere variant hebben, dan is dat natuurlijk nog de Mercuria. En daarmee kunnen we tot een maximum van 16 kilowatt aan buitendelen aansluiten. En we kennen het met 2 uitvoeringen natuurlijk in de hybride variant. En mocht het in een wat nieuwere woning zijn, ook eventueel in all electric. De werking. Hoe werkt een warmtepomp? Ik denk dat het voor velen van u een open deur is. Toch ben ik altijd even geneigd om er toch nog een keer weer even doorheen te lopen. Een warmtepomp bestaat uit 4 delen, 4 onderdelen eigenlijk. En de eerste die we tegenkomen, dat is de verdamper. De verdamper is waar we de energie opnemen. En we zien daar linksbovenin ook een mooi grafiekje staan. En dat betekent de temperatuur in die grafiek, die doen we dat stijgen. En dat komt omdat we eigenlijk de vloeistof, het koude middel, omzetten in een gasvorm. Dat betekent dat de temperatuur door toeneemt. Maar dat is nog lang niet voldoende bij hetgene wat we nodig hebben. We moeten er nog een slim foefje aan bedenken hoe we die temperatuur omhoog krijgen. En dat doen we met behulp van een compressor. Als we de druk in het hele systeem gaan verhogen, dat betekent automatisch dat ook de temperatuur omhoog gaat. En in de grafiek kun je dan ook zien dat het balletje eigenlijk naar rechtsboven gaat. En dan hebben we een temperatuur gecreëerd die we zouden kunnen gebruiken. Waar kun je dan, naar mijn inziens, altijd een compressor het makkelijkste mee vergelijken? Eigenlijk gewoon met een fietspomp. Als je je band op moet pompen, je perst de lucht in die buis in elkaar. En als je dan uiteindelijk op een gegeven moment de band goed opgepompt hebt, dan moet je maar voelen hoe warm die onderkant van die buis geworden is ten opzichte van de bovenkant. Dus als je druk gaat verhogen, gaat ook de temperatuur verhogen. En daarna ben je aangekomen in het gedeelte waar we de warmte weer uit kunnen halen. De zogenaamde condensor. We hebben al gezegd, hè, we hebben er uiteindelijk net een dampvorm van gemaakt. En we gaan nu weer terug condenseren naar de vloeistof. Daarmee kunnen we de warmte eruit halen.
In de grafiek gezien zie je dat de temperatuur gaat dalen. Hij daalt wel, maar lang nog niet daar waar hij naartoe moet gaan. En dat komt omdat de druk nog veel te hoog is. En die kunnen we laten zakken met behulp van het zogenaamde expansieventiel. Als je de druk laat zakken, zakt ook de temperatuur in elkaar. Zie in de grafiek dat die uiteindelijk weer op de beginsituatie terechtkomt. En waar kun je dan het expansieventiel het beste mee vergelijken, net zoals de compressor met de fietspomp, met een deodorantbus? Iets wat u hoogstwaarschijnlijk dagelijks wel een keer in de hand zult hebben. En druk die knop eens even in en hou hem eens iets langer ingedrukt als wat u normaal gesproken deed. Dan merk je gelijk onder je hand dat de temperatuur van die bus in één keer veel lager wordt. Want de druk, de hoge druk in die bus, wordt minder en daardoor zakt de temperatuur ook naar beneden toe. Dus wat is eigenlijk een warmtepomp? Een combinatie van een fietspomp en een deodorantbus. Simpeler kan ik het niet maken. Hybride oplossingen. De hybride warmtepomp LGE's. Wat is LGE's? LGE's is hybride. En LGA staat voor de afkorting elektriciteit, LGE zelf, en gas in de combinatie met de cv-ketel. De cv-ketel die geldt ook als naverwarmer. En de maximale temperatuur die we kunnen maken is 70 graden. En dan zegt men wel eens tegen mij, waarom 70 graden? Anderzijds komt de vraag, ik heb een cv-ketel, zou ik een hybride warmtepomp kunnen installeren? En wat zeg ik dan meestal? Zet de regelthermostaat van je ketel maar eens op 70 graden en kijk maar of je het warm krijgt in huis. En als dat goed gaat, per definitie heb jij een mogelijkheid voor een hybride warmtepomp. Onder andere daar komt die 70 graden vandaan. Verder kennen we twee vermogens zoals genoemd. Hè. We hebben een 4 kilowatt en een 6 kilowatt. En het zijn split units. En dat betekent dat we F-gas of stek nodig hebben om officieel de aansluitingen te kunnen maken. LGE's, stiekem even binnenkijken. Laten we de mantel dus even afhalen. Als je de mantel eraf haalt, is het eerste wat je tegenkomt een aantal printjes. En linksbovenin, daar is het kleine printje wat zorgt voor de aansturing van de cv-ketel. De grote print die ernaast zit, is eigenlijk de LGE's besturing. Die zorgt voor de hele regeling van het LGA-deel. En dan de combinatie van het interfaceje met de aansturing van de buitenunit, die zorgt ervoor dat de buitenunit ook goed kan communiceren. En niet zichtbaar, maar stiekem achter het display weggewerkt, daar hebben we ook nog een Bluetooth communicatie zitten. En wat daarvoor mogelijkheden mee zijn, daar kom ik verder op in de presentatie nog even op terug. Doe je dan de deur open en je kijkt erachter, ja, dan kom je op de hardware delen terecht. Helemaal linksbovenin, dan zien we de aansluiting van de buitenunit. Dat betekent dat daar sowieso de aansluitsnoer op zit van de binnenunit. En van daaruit sluit je de kabel eigenlijk aan om de buitenunit te voeden. Dus het buitenunit wordt gevoed vanuit de binnenunit. Je hebt dus maar één aansluitpunt nodig. Verder aan de rechterkant zien we de condenser, waar de warmte van de warmtepomp eigenlijk wordt getransporteerd en overgedragen wordt aan het cv-systeem. Verder hebben we daar ook nog in zitten een flowmeter, combineert natuurlijk met een modulerende pomp. En uiteindelijk helemaal onderin ook nog een hydraulische verdeler. En wat dat is, ook dat ga ik straks even nog iets verder met u doorspreken. Wat voor regelmogelijkheden heeft de LGE's? Talrijk. Sowieso wordt standaard altijd de buitenvoeler meegeleverd. En om hem aan te sturen, hebt u een aantal mogelijkheden. Je kunt gebruik maken van de zogenaamde Airbus, de Romea Bus. Je kunt eventueel gebruik maken van open term. Dat betekent dat iedere open term thermostaat erop aangesloten kan worden. En uiteindelijk ook nog een mogelijkheid om hem aan uit te sturen. Maar wat is nou het meest interessant? Nou, als we even van onder naar boven lopen, dan zul je het volgende zien. Aan-uit is natuurlijk wel heel simpel. Die zegt gewoon tegen de LGW's, ga maar in bedrijf en zie maar. Want er is geen enkele communicatie, helemaal niets. Als je kijkt naar open term, dan hebben we natuurlijk echt een open term regelaar erin zitten. Dat is een thermostaat, een klokthermostaat, waar een complete functionaliteit in zit. En die geeft zijn commando's eigenlijk door, via een open term signaal, aan de LGE's besturing. Maar dat betekent wel dat ik twee kapiteins op een schip heb. En we kennen natuurlijk vanuit het verleden de open term optische ketels gezien. En we zagen wel eens dat ook twee kapiteins op een schip soms toch wel eens een keer even voor een conflict kon zorgen. Maar over het algemeen gesproken gaat dat eigenlijk best wel goed. En als ik dan kijk naar de Airbus, ja, dat is de Romea bus. We hebben gezien, er zit de LGE's besturing binnenin. En die bedien je eigenlijk met de e-twist. En de e-twist, misschien een beetje oneerbiedig genoemd, is een soort afstandsbediening. Daarmee programmeer je de besturing in de LGE's. Ik heb dus maar één regelaar. Er komt niemand tussenin.
Dus als er een keuze is om te maken, dan is toch sowieso de combinatie van de Airbus wel de beste keuze om de LHE's aan te kunnen sturen. En dan hebben we de CV-ketel. De CV-ketel die wordt aangestuurd van binnenuit uit de LHE's. En alle warmtepompen die we tot nu toe in Nederland kennen, doen dat eigenlijk met een aan-uitsignaal. Behalve de LGA en de LGA's. Want wij hebben de mogelijkheid om ook via open term te doen. En je moet heel eerlijk zeggen, het open term, dat haal je eigenlijk vandaan. Dat printje wat linksbovenin zat, wat ik straks even aangaf op het andere plaatje. Daar zie je het on-off signaal zitten en je ziet het open term signaal zitten. Daar sluit je dus op een van deze contacten de ketel aan. En als je aan-uit doet, dan zeg je tegen die ketel, ga me helpen. Je gaat hem niet vertellen wat hij moet doen. En de open term, die zegt heel simpel, joh, ik kan het met 50 graden niet redden. De ketel helpt mij even om 55 graden te maken. En dat is natuurlijk de techniek die we willen hebben. Dus als je dan vraagt, wat is dan hier de beste keus? Dat is open term. Dus wil je het optimale halen uit een LGA's, dan zou je met de e-twist via de Airbus de binnenunit aansturen. En met open term dan ook de ketel die ernaast zit. En dan haal je echt het maximale rendement uit de complete combinatie. Hoe zit het met de installatie? Als je kijkt, de installatie kan snel zijn. We hebben de binnenunit. En we hebben radiatoren, want dat is heel vaak in de bestaande bouw. En er zit een pomp in. En dat betekent dat er keurig netje natuurlijk water gecirculeerd wordt door het hele systeem. En als de warmtepomp niets anders nodig heeft, is dit het enige wat je ziet. Totdat blijkt dat de temperatuur net niet voldoende is. En dan moet de cv-ketel om de hoek komen kijken. En die cv-ketel die is eigenlijk gewoon parallel op de aanvoerleiding gesproken. Die cv-ketel zal de pomp worden ingeschakeld. Alleen die draait op een iets andere delta T. En dat betekent dat een gedeelte van de volumestroom die vanuit de binnenunit wordt aangeleverd, wordt eigenlijk eruit gehaald, sturen we door de cv-ketel heen. Het warme water komt er via de aanvoer, komt die er weer uit. En datgene van het water wat niet door de cv-ketel ingaat, wordt natuurlijk gewoon keurig netjes rechtdoor gestuurd. En uiteindelijk hebben we weer de volledige volumestroom die we ook voor de ketel hadden, ook achter de ketel weer terug. En datgene wat onder de ketel zit, dat noemen we nou zo mooi de hydraulische verdeler. Ga niet zoeken naar de hydraulische verdeler onder die ketel, want echt, die ga je er niet vinden. Want die is namelijk opgenomen binnenin onze binnenunit van de LGA's. Straks heb ik hem u al heel even laten zien bij de componenten. En rechtsboven ziet u ook eigenlijk hoe dat eruit ziet. 4 aansluitingen. Hoe moet ik dat dan onder het toestel zien? Nou, dat laat dit plaatje denk ik heel mooi zien. Je ziet er rechtsbovenin, de achterste 2 leidingen, daar is de cv-ketel op aangesloten. En dat hebben we bewust gedaan. Dat betekent dat de achterste leidingen precies in lijn liggen met een cv-ketel. En of je die nou links aansluit, zoals het plaatje daaronder eigenlijk laat zien, of je zou hem rechts aansluiten, dat maakt niks uit. Want in beide situaties hoef je nooit te kruisen. En de aanvullende retour naar de cv, die hebben we bewust iets naar voren gedaan. Waarom? Kun je makkelijk met je leidingen achterlangs en dan vandaag kun je dus eenvoudig ook je cv-installatie weer aansluiten. Kun je dus fouten maken bij een installatie van een LGA's en een combinatie met een cv-ketel? Naar mijn gevoel kan dat niet. Maar oké, je zou misschien nog even de aanvullende retour nog kunnen verwisselen, maar dan heb je echt niet goed gekeken, want dat is toch wel heel duidelijk aangegeven. Dus kort gezegd, een makkelijke en zeer snelle installatie. Ik heb geen extra voelers nodig. Ik heb geen terugslagkleppen nodig, wat we heel veel installaties wel zien. Alles zit er binnenin, dankzij die ingebouwde open verdeler. En dan de besturing. We hebben natuurlijk de LGA's besturing erin zitten. De ACE besturing, zoals we dat noemen. En die hebben we een prachtig mooi display bij zitten. Met veel mogelijkheden om uit te lezen. Maar het meest in het oog springen is toch wel dat er ook een vergrootglas in zit. En dat vergrootglas, dat kun je in dat carouselmenu, kun je dat via de draaiknop aan de rechterkant, dat is een draaidrukknop, kun je die eigenlijk naar voren halen. En op het moment dat je dat doet, kun je namelijk een parameter opzoeken. Want wat we nog wel eens horen, dan zegt een installateur, ja, ik heb in het boekje gekeken en ik moet de parameter AP012 veranderen. Maar ja, waar vind ik die? En inderdaad, er zitten natuurlijk best wel veel parameters in het hele systeem. En dat moet ook gezien de nieuwe technieken. Omdat we straks handjes tekort gaan komen, dan hebben we gewoon veel hulp nodig vanuit de elektronica. Dus automatisch komen er ook parameters bij. Maar in dit geval is simpel. Je gaat er naar dat zoekvenster toe en je tikt keurig netjes aan de bovenkant in de AP012. Drukt op de knop en op dat moment verschijnt direct in beeld in tekst de AP012. En kun je de instelling doen. Dan kwam er op de VSK ook wel eens de vraag, ja, maar veronderstel dat ik het nou niet helemaal zeker weet. Het zou AP012 zijn, of was het nou 13, ik weet het eigenlijk niet helemaal.
Ook dat is geen probleem. Dan vult hij gewoon in AP01 en de laatste cijfer laat hij weg, maak je een sterretje van. En dan laat hij eigenlijk alle parameters zien die onder de AP010 vallen. Dus eigenlijk vanaf 010 tot en met 019. En zijn er twee parameters, dan heb je twee parameters direct in teksten staan. En dan zie je gauw genoeg, oh ja, die parameter moet het zijn. Dus heel simpel even zoeken van wat is de mogelijkheid om dat dus te gaan doen. En verder, ja, ik noemde er straks even, er zit natuurlijk een Bluetooth communicatiemodule in. Bij de lancering van de LGE's zal er ook een nieuwe Smart Start app tevoorschijn komen. En die Smart Start app, daarmee kun je inderdaad simpel de hele inbedrijfstelling gaan doen van de LGE's. En de communicatie verloopt inderdaad gewoon via Bluetooth. Dus ik heb geen extra communicatiemiddelen er verder voor nodig. Alles zit erin. En op de binnenkant van de mantel, daar staan de codes, zodat u eigenlijk de combinatie dus kan maken. En ook die hele bedrijfstellingsapp, die zorgt ervoor dat op een hele makkelijke manier er doorheen komt. Je eigenlijk ook gewoon domme niks vergeten kan. En dat is natuurlijk heel erg belangrijk. En ben je klaar? Al die gegevens die kun je opslaan, die configuratie kun je opslaan. En helemaal aan het eind nog de mogelijkheid om via e-mail ook nog het complete inbedrijfstellingsrapport te gaan sturen. Het zij naar jezelf of het zij eventueel ook naar de klant. Ja, en dan de afmetingen. Ik heb het nog helemaal niet genoemd, maar als je nou kijkt naar de CRE's, we waren heel blij dat het al een heel klein toestel was. Maar als je die dan gaat kijken bij de LGE's, ja, die is inderdaad nog een heel stukje kleiner. Dus wat dat betreft, we geven natuurlijk een prachtige mooie variant. Minimale afmetingen. En hoe zit dat met het gewicht? We moeten wel ophangen. Ja, dat klopt. En de onderste bullet laat dat ook zien. 16 kilogram als het om een 4 kilowatt gaat en 17 kilowatt als het om een 6 kilowatt gaat. Als je iets naar boven gaat, kom je het koude middel tegen. Dan zie je het koude middel is R32, het alternatief voor de R410A. En als we kijken naar de vullingen die erin zitten, en zeker mensen die daar wel eens vaker naar hebben gekeken, dan zul je zien dat er aanmerkelijk minder koude middel in dit soort machines zit als bij de R410A. Er zit een voorvulling in, en als je dan de bovenste kijkt, dan zie je dat de maximale voorgevulde lengte 7 meter is bij een 4 kW variant en 10 meter bij de 6 kW variant. Ik heb geen F-gas. En nu, help! Nee, inderdaad, help. Remea kan u helpen. Als je geen F-gas hebt, mag je toch wel de installatie doen. Je mag alles compleet doen, alleen niet aan de koelgasleidingen komen. Je mag wel de leidingen leggen. En als jij ervoor zorgt dat inderdaad zowel bij het buitendeel als het binnendeel wat overlengte is, dan kunnen we samen met Remea en u de inbedrijfstelling gaan doen. Dan maken wij de verbindingen, wij zorgen ervoor dat het allemaal voor elkaar komt en samen nemen we hem in bedrijf. En als u daarna dan zegt van, joh, dat is eigenlijk leuk om daarmee te gaan werken met zo'n hybride systeem. Ik adviseer eigenlijk, ga dan de F-gasopleiding volgen en zorg ervoor dat je zelf je eigen stekpapier haalt. Dan ben je van iedereen onafhankelijk. Ja, voorafgaande aan de verkoop en de installatie. Ik denk dat dit een van de allerbelangrijkste varianten is. Ik heb altijd gezegd, een goed advies waar je de klant in meeneemt, resulteert uiteindelijk in een heel goed resultaat. We moeten kijken naar onder andere het bouwjaar van de woning. We moeten kijken naar het type woning. We moeten ook kijken, en dat is de vierde bullet, even naar de benodigde capaciteit. En ik heb er bewust bij gezet, benodigde capaciteit bij min 10 of opgesteld vermogen. Alsjeblieft, ik denk dat we daar wel over eens zijn, kijk niet naar het opgesteld vermogen, want het is over het algemeen gesproken vanuit de cv-ketel gezien veel en veel en veel te groot. Wat wel belangrijk is, is om met de klanten te bespreken of er isolaat, na de tijd, isolerende, zeker na-isolerende maatregelen zijn genomen. Hoe is het met de ruimte voor de opstelling, voor binnen- en buitendeel? Kan dat? En houd ook de afstand in de gaten tussen binnen- en buitendeel. Ik heb het straks ook al even genoemd, maar ga hem niet te ver wegzetten. Hoe verder je hem wegzet, hoe meer verliezen dat je hebt. Algemeen natuurlijk sowieso bekend. Dan moet ik nog iets weten over het afgiftesysteem. Is het vloerverwarming? Is het radiatoren? Hoe zit dat inderdaad met aparte zones? Wat we nog heel veel zien is dat we ook bij radiatoren, maar zeker ook bij vloerverwarming, we willen al die zones apart gaan regelen. En kan dat? Ja, in principe kan dat, maar je moet wel één ding in de gaten houden. Wat is het vermogen van de kleinste zone? En als de kleinste zone openstaat, kunt u dan nog garanderen dat die warmtepomp 5 minuten minimaal in bedrijf moet zijn? En daarom moet die minimaal 5 minuten uit zijn. Gaat dat niet lukken, dan zul je er toch iets mee moeten gaan doen. En in dit geval betekent dat eigenlijk heel simpel, dat ze er een klein buffervaatje tussen moeten gaan zetten. En wat voor soort temperatuurregeling heb je dan? Nou, dat hangt een beetje vast met die aparte regelingen natuurlijk ook.
Daar zijn mensen soms ook heel enthousiast. En zeker vanuit de installatiewereld omgeven merk ik dat wel. Ja, als je dan een hybride systeem doet, dan moet je eigenlijk je installatie ook even netjes maken. Moet je ook lage temperatuur van maken. Zou bij wijze van spreken kunnen denken aan, en zie je hem aan de rechterkant ook staan, gewoon convectoren, in dit geval een Jagerstrada Hybrid erin. Het is een prachtig mooie variant om dat te gaan doen. Je hebt een convector erin zitten, er zitten ventilatoren bovenop. Maar aan de andere kant, dit zijn wel systemen die werken op Delta T10 het liefst. En als je van Delta T20 naar Delta T10 gaat, met alle respect, betekent wel dat je volumestroom verdubbelt. Kan dat inderdaad door je leidingen heen? En is het inderdaad de klant die investering waard? Want dat kost nog best wel een aantal cent om dat te gaan doen. Zijn er dan alternatieven? Ja, die zijn er zeker ook. En dat zie je eigenlijk aan de linkerkant ernaast staan. Gewone standaard paneelradiatoren. Die zie je natuurlijk in heel veel van die woningen, zie je die natuurlijk staan. En wat kun je er dan mee? Als je dubbelplaatsradiatoren hebt, eventueel ook een type 30 of 40 bij wijze van spreken, daar kun je met climate booster uit de voeten. Dat is een complete unit met ventilatoren erin, die je gewoon magnetisch onder kan klikken. Je kan ook als alternatief speed comfort nemen, dat is de middelste variant. Ook dat is een systeem, bestaande drie ventilatoren die je aan elkaar door kunt koppelen. Die kan zelfs al van een enkel plaat kun je die doen. Ook deze werkt gewoon met magneten. Maar wat doe je dan eigenlijk? Nou, wat we zien gebeuren is dat de gemiddelde temperatuur in zo'n woning, in die radiator, die moet naar beneden toe. Ik zei straks al dat die thermostaat nog eens op 70 graden, vroeger was het 90 graden. Als je de gemiddelde temperatuur in de radiator laat zakken, zal de convectie minder worden. En dat hoor je ook wel vaak bij mensen, als je dan praat over zulke soort systemen. Ze zeggen, ja, ik vind toch wel dat de laatste tijd, ik heb wat koude voeten. Ik voel wat toch verschijnselen. En dat klopt ook wel, want als die convectie minder wordt, dan zal die sneller in temperatuur gaan dalen. Dat betekent ook dat die naar beneden komt over de vloer weer terug. En vaak is dat toch wel ergens midden in de kamer. Kun je dat dan oplossen? Ja, met behulp van die ventilatoren kun je hem dan een letterlijke figuurlijke boosting geven. Je kunt ervoor zorgen dat die aanwarming dus beter wordt, maar dat de worp ook wat groter wordt. De beleving van de klant zal daarentegen ook een stuk vooruit gaan. En het voordeel is, ik hoef niet alle radiatoren hiervan te voorzien. Voornamelijk de radiatoren in de verblijfsruimtes is al voldoende om daar goed mee uit de voeten te kunnen. Denk er eens over na als u met een klant praat. En dit komt te sprake erin zitten dat dit een hele mooie aanvulling op het systeem zou kunnen zijn. En dan hoef je niet je hele systeem overhoop te halen, want als waarschijnlijk zit de klant daar zeker niet op te wachten. Hoe kom je dan aan het vermogen wat er in een woning noodzakelijk is? Ja, het mooiste zou natuurlijk zijn als je natuurlijk een warmteverliesberekening kan maken. Maar met alle respect in de bestaande woningbouw is dat wel een hele grote uitdaging. Dus moeten we eigenlijk een benadering nemen. Nou, er zijn een aantal verschillende methoden. En ik wil eigenlijk de onderste laten zien eigenlijk op basis van inhoud en isolatie. Het is eigenlijk de meest simpele methode om een inschatting te maken. Wat ga je doen? Je komt bij je woning en je meet even de breedte, je meet de diepte en je meet de hoogte. Eigenlijk A maal B maal C. En dan heb je de inhoud van de benedenverdieping. Dan kijk je naar de eerste verdieping, die is even groot. En dan kijken we er bovenop en we zien een puntdak. Simpel gezegd, als u de benedenverdieping hebt uitgerekend, maal 2,5, hebben we de inhoud van de complete woning. En dat steekt hem echt niet op de laatste kubieke meter. Het is een globale inschatting. We hebben daar een hele mooie tabel ook van gemaakt. Ik heb hier even een deel eruit gehaald. En de uitgangspositie die wij hanteren, het moet 21 graden zijn bij min 10. Een ruimtetemperatuur. De woning die we hebben gezien, die heeft het bouwjaar 1995. Dat kun je in de linkerkolom projecteren. En dan zie je gebouwd na 1990. Maar ook zie je in de ronde cirkel dat de isolatiegraad 1.1 was. Dus op het moment toen die woningen gebouwd zijn, was de isolatiegraad van die woning 1.1. En daar rekenen we mee. Dan kijken we naar de inhoud, 440 kuub. Dat valt eigenlijk, laten we zeggen, tussen de 400 en 450 in. En als je er eens naar verder kijkt, dan zie je eigenlijk bij 440, 450 bijna aan het eind. 450, dan zou je 15,3 kilowatt hebben. Het is iets minder. Dus ik durf te gokken dat we zeggen, nou, de warmteverlies in die woning is ongeveer 15 kilowatt. Dat is de uitgangspositie. En dat hoeft niet op de laatste kilowatt te zijn. Het is een inschatting die we hier even gaan maken. De volgende stap is gebruik maken van een beta-factor. En eerlijk gezegd, ik roep heel vaak in zulke situaties, wie kent de beta-factor? Een klein percentage kent dat, een hele groot percentage kent hem ook niet. En dan krijg ik vaak, dat zou een hele moeilijke variant zijn. Ik zeg altijd, een beta-factor is een verkoopfactor. Ik zal dit met een voorbeeld ondersteunen. Wat je ziet gebeuren is het volgende. In mijn voorbeeld zeg ik het warmteverlies 15 kilowatt. Wat deden wij in het begin? Wij gingen daar een 30 kW CV-ketel tegenover zetten. Wij verdubbelden dat gewoon. En nu zeg ik eigenlijk van, goh,
laten we eens kijken of we met een 6 kilowatt pompje uit de voeten kunnen. 6 kilowatt, dat is maar 40% van het warmteverlies. En eigenlijk hebben we straks wel een klein beetje aangegeven dat tussen de 30 en de 60% aan geïnstalleerd vermogen van de warmtepomp ten opzichte van de warmteverlies bij hybride is. En die beta-factor is dus dan 0,4. En die zegt, de jaarlijkse warmtevraagdekking door de warmtepomp is 91%. Ik moet dus 9% bijstoken met mijn cv-ketel. En is dat dan gerechtvaardigd? Ja, dat kan. Je ziet ook in die tabel, in die gebied die erboven staan, dat je ziet tussen de 0,3, dus de 30% en 60%, dat is eigenlijk hybride. En zodra je daar boven komt, dan kom je in het all-electric variant terecht. Maar wij hebben het over de hybrides. Dus 30-60%. Had u die beta-factor niet gebruikt, dan had u hoogstwaarschijnlijk een klant een 15 kilowatt pomp proberen te verkopen. Succes erbij als de collega die 6 kilowatt had aangeboden. Dus vandaar dat ik scheerde wel zeggen, eigenlijk een beta-factor is een soort verkoopfactor. Want u bent dan een stuk goedkoper als dat de collega dat niet zou gebruiken. Als het buiten kouder wordt, dan zullen we ook zien dat het warmteverlies in de woning toeneemt. Dat weten we. Wat we ook weten is dat als het buiten kouder wordt, het theoretisch vermogen van een warmtepomp ook wat terugloopt. En ergens zit daar een kantelpunt. Dit punt noemen we eigenlijk de kantelpunt van de bijverwarming. Het onderste gedeelte is wat de warmtepomp moet leveren om de transmissie in die woning te dekken. En als je de stippenlijn kijkt, dan zie je eigenlijk het onderste stukje is wat die moet leveren. Maar als je de lijn erboven doortrekt tot aan het theoretisch vermogen warmtepomp, dat is eigenlijk het beschikbare vermogen van die pomp. En dat stuk wat er tussenin zit, dit is modulerend bedrijf, oftewel het invuurtebedrijf van de warmtepomp. Net zoals cv-ketels kunnen ze eigenlijk dus modelleren in capaciteit. Maar er komt een moment dat ze aan de ondergrond zitten, net zoals een cv-ketel, en uiteindelijk op een gegeven moment gaan ze pendelen. Maar dat pendelen, dat wil je zoveel mogelijk voorkomen. Dat hebben we straks in het begin ook al even gezegd. Dus hier kun je ook heel mooi zien, theoretisch vermogen. Zou ik nou mijn warmtepomp liever dan een stap te groot kiezen, of zou ik hem liever eigenlijk een stapje kleiner kiezen? Ik denk dat dit antwoord duidelijk mag zijn, dat we hem liever een stapje kleiner kiezen, omdat we dan dat pendeleffect natuurlijk ook een heel stuk daarin verkleinen. En dan komt er nog een punt. Bij min 15 stopt eigenlijk een luchtwaterwarmtepomp. Dat betekent dat dit gedeelte door de warmtepomp wordt opgericht en dit stukje, dat moeten we door de bijverwarming laten doen, door de cv-ketel. Nou komt het in Nederland niet zo heel vaak meer voor, maar uiteindelijk vanaf 1900 hebben we toch nog 33 koude golven gehad in Nederland, waarbij de temperaturen ook inderdaad ver onder de min 15 terechtkwamen. En veronderstel dat dat in de toekomst gaat gebeuren, dan is er nog alleen bijverwarming. En dat is die cv-ketel. En als je praat over een hybride warmtepomp, realiseer je dan heel goed dat eigenlijk de cv-ketel 100% dekking heeft voor de warmte, 100% dekking heeft voor warm water. En alles wat je over kan hevelen richting de warmtepomp, dat is alleen maar mooi meegenomen. En in deze natuurlijk ook nog een mooie uitgangspunt. Heb je dan een woning die niet helemaal lekker geïsoleerd is en dat wordt een keer heel koud, je hebt het in ieder geval altijd warm in huis, want die ketel die kan het makkelijk kan die het aan. Dus je kan er in principe niet veel fout doen. Ja, en dan de quick selectie van de hybride warmtepomp. Als je nou eens kijkt bij de LGE's 4 kilowatt en 6 kilowatt. En dan durf ik eigenlijk wel te zeggen dat in heel veel situaties is het mogelijk om deze te installeren. Ik ga er even vanuit dat ik een vermogensdekking heb bij min 10. We willen een beta factor doen van 30%, 0,3. En ik zou eigenlijk uit willen gaan van een aanvoertemperatuur van 45 graden. Overigens is dat ook mogelijk om dat bij andere temperaturen te berekenen. Waar kom je dan op uit? Als je kijkt bij een 4 kilowatt pomp, daar kun je 10 kilowatt transmissie mee dekken. En bij een 6 kilowatt zelfs 14 kilowatt. Als je dit weet, je gaat dat dan even in de tabel terugzetten, dan zie je het volgende. Je ziet de beide modellen, de 4 en de 6 kilowatt. Je ziet onder de gele kop de beta factor 0,6, 60%. Als ik even de 4 kilowatt pak, dan zie je dat 4,9 rondaf 5 kilowatt. En als je kijkt bij 0,3, dan kun je even beneden, dan zie je dat je 9 al bijna 10 kilowatt kunt afdekken. En als je dat gaat kijken op de grafiek die hieronder staat, en ik ga er even vanuit dat we een 9 kilowatt transmissieverlies moeten dekken in die woning, dan heeft u hoogstwaarschijnlijk gekozen voor de 6 kilowatt variant. En nou zegt die klant tegen u, nee, dat ga ik niet doen, want het is te duur. Kun je dan inderdaad de klant overtuigen dat er ook een mogelijkheid is om de 4 kilowatt te doen?
En je voelt wel een klein beetje aankomen dat die klant in ene tijd zou gaan zeggen van ja, had je dat er niet gelijk aan kunnen bieden? Nou, je ziet ook dat die groene balken, zo ver mogelijk als je naar links gaat, zijn ze hartstikke donkergroen. En als je naar rechts gaat, worden ze lichter groen. Dat betekent hoe duurzaam mogelijk je bezig bent, hoe verder je links in die balk komt te zitten. Ga je naar rechts toe, ben je nog steeds duurzaam bezig, alleen het is iets minder. En als je dan die 2 bij 9 kilowatt boven elkaar krijgt, ja, inderdaad, bij een 6 kilowatt ben je duurzamer bezig. En je terugverdientijd zal inderdaad iets korter zijn. Maar als dat nou niet uitkomt in het budget, dan kun je natuurlijk ook nog adviseren om die kleinere variant te doen in de 4 kilowatt uitvoering. En dan ben je iets minder groen bezig, maar laten we heel eerlijk zijn, je bent nog veel groener bezig als dat je zegt, ik ga het helemaal niet doen. En zeker de klant te adviseren om het dan op die manier te gaan doen. En dit is ook een van die dingen die we dan misschien met elkaar ook mee kunnen gaan nemen. Eigenlijk in die training die we hebben over een stukje over klantgericht adviseren. Er zijn er nog 2 andere zaken die meespelen. Op de website hebben we straks, als het goed is, 2 tools staan. De besparingstool is op dit moment van de Elga al actief. En daar kun je de postcode ingeven met het huisnummer. Op dat moment kun je dus eigenlijk met de klant doorkijken, wat kan ik eventueel besparen? En als je die postcode en die huisnummer ingeeft, dan zul je ook direct een foto van je woning zien. Tenminste, als Google goed zijn best doet, dan moet die er gelijk uitkomen. We gaan er ook vanuit dat zo'n woning dan een bepaald gemiddeld gebruik heeft. Dan kan het wezen dat u denkt, ja, daar klopt helemaal niks van, want dit is toch wel een hele afwijkende woning. Geen probleem, er zit een blauwe button onder. Als je daarop klikt, dan kun je ook gewoon je eigen gegevens daarop invoeren. En je ziet keurig netjes wat eventueel dan ook de besparingen daarop kunnen zijn. Dus een besparingstool, die vind je gewoon op de Remea-site. Onder het stukje, we zien het bovenin staan, advies en service. En aan de linkerkant de Elga-besparingstool. En dat was straks in mij natuurlijk de Elga-Ace-besparingstool. We gaan nog een stap verder. En die stap verder is eigenlijk de volgende. Die is in voorbereiding en die zal ook gelanceerd worden op het moment dat de Elga-Ace gaat komen. Dat is ook een selectietool. En het mooiste is, daar kun je echt een complete variant van maken. Als je dat ook bij een klant zou doen, dan kun je echt aangeven, ik wil die combinatie hebben, ik wil dit erbij hebben, ik wil dat erbij hebben. En zo maak je een complete opstelling eigenlijk van alle onderdelen die je nodig hebt. Die kun je dus uit je onderdeellijst compleet, kun je die dan ook selecteren. Je zou de onderdelenlijst uit kunnen draaien. En het voorbeeld is ook even dat je ook direct de klant kunt laten zien wat, en er staan natuurlijk al de bruto prijzen in, wat dan de bruto prijs is. En ik noem even dat voorbeeld wat straks hebben, die 4 en die 6 kilowatt variant. Is er nou, kijk, dit kost dan een 6 kilowatt variant. En dit kost uiteindelijk ook gegeven een 4 kilowatt variant. Wat er natuurlijk niet in meegenomen is, dat zijn natuurlijk uiteraard uw installatiekosten. Dat is een mogelijkheid wat je eigenlijk vanuit de selectietool dus kunt gaan doen. Nou, dit wetende blijft er eigenlijk 1 ding over te zijn. Wat kunnen nu dan de voordelen zijn van de hybride warmtepomp? Ik heb geprobeerd om u even mee te nemen in die wat technische zaken die erin zitten. En het is eigenlijk een bloemlezing, een hele grote presentatie die we met elkaar hebben. Ook die zullen we straks weer op internet aanbieden op het moment dat het weer mag. En u bent van harte natuurlijk uitgenodigd om daarop in te schrijven, om nog veel uitgebreider over dit soort zaken te praten. En als het dan gaat om de voordelen, ja, dan kijk ik eerlijk gezegd even naar mijn collega Rick toe, die deed de opening ook zo heel mooi. Dus ik geef graag het woord even terug aan Rick om hier even over te praten. Dick, dat doe ik graag natuurlijk super. Altijd weer fascinerend om naar je verhaal te luisteren. Een hartelijke dankjewel daarvoor. Dames en heren, ik wil nog even terug naar de 3 vragen die wij u gesteld hebben via de poll. De eerste vraag ging over, van, joh, is een hybride warmtepomp nou eigenlijk in alle woningen geschikt en toepasbaar? En uw reactie daarop was ja, in principe wel, voor zover de fysieke ruimte aanwezig is. Nou, deze uitkomst ondersteun ik van harte. Een hybride warmtepomp, ja, die kan in de meeste gevallen inderdaad voor zover de fysieke ruimte aanwezig is. Daarnaast rendeert een hybride warmtepomp natuurlijk beter als er voldoende gasgebruik is. Dus bij bijvoorbeeld appartementen met een heel laag gasgebruik, ja, dan heb je een veel langere terugverdientijd en rendeert het dus minder. De tweede vraag ging over, joh, maar denk je dat een hybride warmtepomp ook een financieel voordeel oplevert voor de eindgebruiker als je kijkt naar energielasten? Ook daar reageerde u wat mij betreft heel mooi op door te zeggen van ja, gezien de huidige en toekomstige energieprijzen zal dat zeker zo zijn. Hoe die energieprijzen zich gaan ontwikkelen, dat weet ik niet. Wat ik wel weet is dat een hybride warmtepompsysteem altijd de warmte of de energiebron pakt met de laagste kosten. Dat kan gas zijn of dat kan elektra zijn. Stel je voor dat er in de toekomst flexibele energieprijzen aankomen, dan kun je met een hybride warmtepomp switchen naar hetgene wat het meest gunstig is. En dat resulteert wat mij betreft altijd in een heel optimaal
gebruik. Een aantal van u zei van nou, ik vind de prijs van de hybride warmtepompensysteem nog een beetje te hoog om het goed te laten renderen. En daarvoor verwijs ik u graag naar de Elga calculatietools zoals die bij ons op de website staat. Want daarin kun je precies zien wat de terugverdientijd wordt op basis van het gasgebruik wat op dit moment een actief is binnen deze woning waar we het over hebben. De derde vraag ging erover, joh, maar hoe kunnen we nou helpen als REMEA om uw klant te overtuigen? En daarop reageerde u massaal van nou, we zouden graag voldoende uitleg willen hebben om te vertellen hoe een hybride warmtepompsysteem werkt. En we zouden graag data willen hebben waarmee we kunnen bewijzen dat een hybride warmtepomp ook daadwerkelijk tot een goed rendement komt. Nou, dat is voor ons belangrijke informatie dat die behoefte bij u bestaat. Dus daar gaan we graag mee aan het werk om dat voor u voor elkaar te maken. Even kijkend naar het verhaal van Dick, hè. Als ik daar de highlights even uithaal, ja, dan heeft Dick verteld, zoals ik net ook al zei, dat in elke woning een hybride warmtepomp eigenlijk te installeren is. Ook in woningen die nog niet optimaal geïsoleerd zijn of geen lage temperatuurverwarming hebben. Ook dat was een uitkomst van de poll. Een deel van u zei van nou, hybride warmtepomp dat is mooi, maar de woning moet wel goed geïsoleerd zijn. Ik ben het van harte met u eens dat het heel goed is om die woning te isoleren, zelfs veel beter is om dat te doen. Ik ben het ook van harte met u eens dat het goed is om een lage temperatuurverwarming te hebben, maar ik zie het niet als randvoorwaardelijk om die hybride te installeren. Met andere woorden, je zou er ook voor kiezen om nu van je gassysteem een hybride systeem te maken, om vervolgens in een later stadium te werken aan lage temperatuurverwarming, dan wel betere isolatie. Altijd warmte tegen de laagste energiekosten. Met een hele makkelijke, eenvoudige, maar ook snelle installatie. Een hybride warmtepomp vraagt niet om een verbouwing van de woning, maar vraagt om een aanpassing van de installatietechniek. En in de regel is dat binnen een dag te doen. Als je dat gedaan hebt, dan ga je zowel de keten als ook de warmtepomp optimaal inzetten. En dat kan gelukkig met REMEA en daarmee met een vertrouwd merk, met ook een vertrouwde serviceomgeving. Maar ook met componenten en onderdelen die gewoon overal beschikbaar zijn bij elke groothandel in het land. Nou, nog even over die toepasbaarheid. Er kan een Elga altijd. Ja, zeiden we, mits de fysieke ruimte aanwezig is. Nou, gelukkig is die Elga, maar ook de Elga is zo compact dat die ruimte eigenlijk wel altijd beschikbaar moet zijn. Veel belangrijker misschien is wel de vraag van ja, maar wat heeft uw klant er dan aan? Nou, ten eerste gaat het om besparing op energiekosten. Ik denk dat een hybride warmtepomp een investering is die zich ten alle tijde laat terugverdienen binnen een acceptabele tijd. En dan moet je denken aan 5 tot 8 jaar. Ook dit is weer terug te vinden op onze website bij de Elga calculatietool. Het is daarmee ook een duurzame investering. Ook omdat ik mijn verhaal al begon, een hybride oplossing is niet een tussenpauze of een tussenoplossing, maar is onderdeel van de eindoplossing. Waarbij het mooie is dat het comfort altijd gegarandeerd is. Woningen hebben altijd voldoende vermogen om warm gemaakt te worden, door de toepassing van de gasketel die nog actief blijft. En er is altijd voldoende warm water bij de hand om lekker te kunnen douchen en om voldoende warm water te hebben voor andere doeleinden. De Elga kan in combinatie met elke cv-ketel. Dat betekent dat als een cv-ketel in een woning hangt die nog goed functioneert, dat je deze gewoon kan blijven laten hangen zonder dat je die hoeft te vervangen. Dat scheelt geld, maar draagt ook bij uiteraard aan het aspect duurzaamheid. Nou, installatie binnen een dag, hebben we het al even over gehad. Makkelijk te plaatsen vanwege het kleine formaat. De buitenunit moet wel geplaatst worden, maar de afstand tussen binnenunit en buitenunit kan dermate groot zijn dat er heel vaak een plek te vinden moet zijn voor die buitenunit. En daarnaast draagt een hybride warmtepomp bij aan de waardevermeerdering van een woning. Inmiddels weten we met elkaar dat verduurzaamde woningen een hogere waarde hebben dan niet verduurzaamde woningen. Nou, moet u dat dan allemaal alleen doen als installateur zijnde? Nee, is het antwoord. Wij zijn als REMEA achter de hand om u te helpen. Wij bieden advies op maat. U kunt ons altijd benaderen als u een vraag heeft. En wij zorgen ervoor dat wij achter u staan als u aan de gang wilt gaan met de hybride warmtepompen. Wij zijn er daarom voor u over dit onderwerp. Nou, als je dan kijkt naar de conclusies die we kunnen trekken als Nederland overgaat naar die hybride, dan zie je in één keer dat de onderwerpen biogas en waterstofgas heel actueel worden, maar ook heel haalbaar worden. We kopen eigenlijk heel veel tijd om de ontwikkeling van biogas en waterstofgas voor te zetten. En we bieden daarmee ook een hele mooie toekomst voor die verduurzaming van woningen, zonder dat die woningen nou enorm verbouwd hoeven te worden. En dat leidt ertoe wat mij betreft dat de hybride warmtepomp een versneller is van de energietransitie. Het haalt het veel dichterbij, het maakt het veel behapbaarder.
Een hybride warmtepomp kan eigenlijk morgen geïnstalleerd worden tegen hele acceptabele kosten. En daarmee is de hybride warmtepomp haalbaar, realistisch, maar ook zeer betaalbaar. En wat ik al een paar keer gezegd heb, en daarmee is dus de hybride warmtepomp geen tussenoplossing, maar een eindoplossing. Nou, ik kom daarmee langzamerhand aan het einde van het verhaal wat Dick en ik voor je heeft mogen houden. Als je dit verhaal nou eens wilt terugkijken, dan kan dat. Hè. Wij gaan volgende week de presentatie naar u toesturen. En ook de video van dit webinar zal erbij bijgesloten zijn. En wilt u nou meer weten over specifiek de LGE's en meer op de techniek ingaan, dan wil ik u van harte uitnodigen om ook aan het volgende webinar deel te nemen. Die is dinsdag 28 april. En als u dit webinar afsluit, dan zult u een pop-up in beeld krijgen waarbij u zich kan aanmelden voor het volgende webinar. Ik wil u hartelijk bedanken voor uw aanwezigheid en voor uw aandacht. Ik hoop dat u wat van opgestoken heeft en ik zie u graag liefst face-to-face, maar anders digitaal een volgende keer terug. En ik wens u uiteraard heel veel gezondheid toe in deze periode. Dank u wel.